Matten de Moes moet naar de toskendokter. Daarom had hij zijn toskjes heel goed poetst. Elske de Ein giet ik mee. Kwak! Goh, wat hast du een protosken, Matten? Ja, Bulten. Oh, is dat scherp? Oh, Vliem. Echt, de moestentoskjes, ja? Ja. En dan gingen ze gauw naar de toskendokter. Ze kunnen net samen naar de toskendokter, ta? Nee, eerst moeten ze in een wachtkamer zitten. Krekt zo lang oont ze onbaar binnen. Ze binnen net al in. Kees Knien, die er ek. Die is vallen. En nou zit een toskenbietje briek. Kwak, dat het zeker is. Nou, een beetje. Ja, ik ken het zo goed meer een wattel eten, maar die breken tosk. Oh ja, nou maat ik. Nou, goeie matten en goeie Elske. Hoi, hé. En Kees gaat naar de toskendokter ta. Elske zucht hem haar heen. Het roekje wordt vreemd. En er hingen al je platen aan de morgen, maar tosken en toskenbrastlers wordt erop. En eindje verderop lezen op een tafeltje wat boekjes. Er is ook een boekje over een eindje bij. Maar Elske wil nou net lezen. Er binnen zo volle nieuwe dingen te zien. Als Kees Knien klaar is, maaien Matten en Elske naar de toskendokter ta. Waar hebben we daar? Is dat Matten de Moes net? Ja. Maar waar hast u daarbij die Matten? Dat is Elske de Ein, dokter Vol. Ja, zij wil even bij de toskendokter zien. Mooi dat wel, dokter? Ja, wist wel. Doe eerst maar in de stoel, Matten. Oh ja. Matten gaat in de stoel lezen. Dan kan dokter Vol er beter bij. Boven de stoel hing het een grote lampen. En die schiet recht op Matten zien hollen. Zo kan de toskendokter de tosken van Matten beter zien. Elske stiert er op een noos bij. Nou, er is even zien. Toch de moelen maar goed eten, Matten. Ja, dokter. Dat roept lekker fris. Ja. Binnen er gotjes? Dokter Vol bezucht maar een heel liet spiegeltje alle tosken van Matten. Het spiegeltje liep het wel wat op een leppeltje. Zo kan de toskendokter ek efter de toskjes zien. Dit liek het maar krees, Matten. Net een gotje te zien. Do toskenborstels vijs goed net eten. Kwak, kwak. Ja, dat heb ik zelfs jongen, dokter. Matten die brasselt en brasselt. Hartstikke goed, ja? Oh ja. Zo maak ik het jaren. Nou doe maar even in de stoel, Elske. Zo, de snaffel maar wie het even. Ja, doe maar. Nou, daar zitten net volle tosken in. Ik zie maar één. Maar dat is eens een safe. En die zocht er goed uit. Do hast ik goed borstelen, denk. Het roept alles al lekker fris. Dokter Vol is gauw kleer, maar Elske de Ein. Die vindt het alweer heel mooi. Dokter zucht ek maar het spiegeltje in haar snaffel. Als Elske kleer is, zou dokter Vol zien Matten. Hoe jij hier maar wegkomen. Schreeuw dit maar op een kalender. En, om Jim zo goed op een toskenpost ha, krijg je een boekje van mij. Even letter rennen Matten en Elske weer boeten. Elk maar een boekje in een poort en in een snaffel. En ze beginnen dadelijks te lezen. Het gaat over een avontuur van een eigenwijze tosk die het net brestelen wilde wil. Lokker dat Matten en Elske net zo eigenwijs binnen. Manje is Matten de Moes er weer. Nou maar lekker koesen. Und manje.